Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat is een televisieprogramma. Het liet zien, de reportage die er waren in het programma van gewest tot gewest, zat dat van de nationale televisie uitstuurd wat. Die nationale televisie is er, Johan van der Zee, omstreeks 1950 is maar dat kan. Van gewest is begonnen in 1964. Ja, de Friese televisie is van 1993. Maar er waren al in een heel ieder stadium over praten om Friese televisie te krijgen. Ja, we beginnen eerst even een scène. In 1986 had Griet van Dunen een discussie met journalisten. Die had in een journalistenforum in de studio bij zitten doen. En alle Friese strijders kwamen daarheen om te zien naar de discussie over Friese televisie. Want deputaire Mulder, die hier dat zijn, we moeten televisie hebben. Hier komt het verhaal. Elk volk, met een eigen taal en cultuur, het recht op zijn eigen televisieprogramma. Friesland heeft vierstend in Mulder om televisie te plegen. Want het verschil tussen Friesland en Wales is vanzelfs dat Wales 4 keer zo groot is in oppervlakte en 4 keer zo volle inwoners had. Een discussie een paar maanden geleden gehouden voor Radio Friesland. Onderwerp: ieder volk met een eigen taal en cultuur heeft recht op een eigen televisieprogramma. Opdracht aan de panelleden: bestook de verdediger van die stelling met zoveel mogelijk tegenargumenten. De verdediger van die stelling, oud-gedeputeerde Mulder, de man die met het plan voor Friese televisie op de proppen kwam. Blijden je leven die kennen van uitstekende kwaliteit zullen dat ik voor de Friese televisie kennen. Zie je het eerst even? Nou, dat zal al je best, maar toen jouw besluiten krijgt, toen vergeet je het dan al wel even die zinsneden erbij te zetten. Betellen terug Den Haag. Ben we dat aan het voortmaffel in die nee, kosten? Dat is totaal geen probleem. Ik krijg eindig maar te zeggen dat we een unieke kans krijgen middels Nederland Treien. En de stuurtijd van Nederland Treien zal betellen worden uit extra reclamegelden. Nou, versavier als je dat dan allerhande programma's opzetten, kan je voor hetzelfde geld, dus ik een mooie uitdrukking die nou in één keer terug in kan, voor hetzelfde geld kun je er dan Friese programma's opzetten. U wilt een soort veredeld van gewest tot gewest, maar dan in het Fries? Nee, ik wil een vrij totaal programma Friese televisie hebben. Liek als dat ongeveer, om een gedachtebepaling te doen, nou maar Radio Friesland baat. Wales is, net als Friesland, een tweetalig land. Een vijfde deel van de 2,5 miljoen inwoners spreekt Wels. Er zijn scholen waarin het Wels les wordt gegeven. Tymheredd normal, Sian. 37 gradd Celsius. Cwestiwn anodd. Beth yw hwn mewn graddau Fahrenheit? Tymheredd y corff mewn graddau Fahrenheit. Anna. De meeste opschriften in een stad als Cardiff zijn tweetalig. En Wales heeft 26 uur per week televisie in het Wels. Helo na, nosweddau chi, a chroeso cynnes iawn chi atio ni ar ddechrau noson arall o wylio am ar S4C. Walos yw hi'n oer a gwlyb y tu allan, mae'n glid yma a'r croeso'n gynnes iawn allai sicrhau chi. Dit journaal wordt samengesteld door de BBC, maar uitgezonden door Wales for Cymru, kortweg S4C genoemd, op het 4e net. Dat gebeurt sinds 1982. Daarvoor zonden zowel BBC Wales als het commerciële HTV in hun eigen zendtijd Welstalige programma's uit. Veel te weinig, vonden de fanatieke Welstaligen. Veel te veel, zeiden de Engelstaligen. Nu worden al die programma's uitgezonden op 1 net. Well, it's quite a remarkable solution. Money, like Channel 4 in London, comes from the advertising revenue of the independent television companies in Britain. It's very roughly, we get 17% of their advertising revenue, which is shared. 80% to Channel 4, 20% to S4C. So this year we've got £34 million. We get 10 hours of programming free from the BBC every week, paid for out of a license fee. Then we pay HTV about £21 million. We pay independent producers about £9 million. That brings us 26 hours a week in peak time
of Welsh language programmes, because what is interesting is the Broadcasting Act, which Parliament passed, stipulates that we should put the Welsh programmes in peak time, and that's very good. But what you then have to remember, if it's there in the peak time, they face the stiffest competition from the best on the other networks at the same time. Isn't it a miracle that you got so much money? Yes, I wake up in bed at night and wonder, can it be true? But it's not come overnight. It's come because in Wales there have been 15, 20 years of campaigning, particularly amongst the young people, many of whom went to prison for what they did. But if your young people feel strongly about the future of the language, then there's hope. If your young people don't worry, then it's the beginning of the end. And I think that is why the network has come, because the language activists wanted it, and the moderate people on both sides saw that this was the best solution. Het commerciële station HTV levert ook programma's voor S4C. Achtergrondreportages waarvoor ze ook buiten Wales gaan kijken. In Nicaragua bijvoorbeeld. Our brief is to provide a service in the Welsh language for the 500,000 or so people who speak Welsh in Wales, a service which describes and reports on, in Welsh, in the Welsh language, the events, the most important events in Wales, in Britain and in the world. Because there are many people in Wales who prefer to have their news and their current affairs through the medium of Welsh. Welsh is their most natural language, their first language, even though they might also speak English. And so it is natural that they should feel more comfortable and feel better informed if they, for example, have a report about Nicaragua or about the American presidential election in that language. S4C maakt zelf geen programma's. Grootste leveranciers zijn de BBC en HTV, die er daardoor allebei zo'n 200 arbeidsplaatsen bij kregen. We have the responsibility for the programs. BBC make programs for us, but it's in consultation with us as to what we require for the schedule. HTV makes programs from us that we buy, so we have to say what programs we need from them, and the independent producers then make the programs for us on our commission. But it is our final responsibility for the whole of the program service, although it comes from BBC, ITV and independents. Just to accentuate his isolation. Sinds de komst van S4C is het aantal onafhankelijke productiemaatschappijen in Wales gegroeid van 4 naar 45. Opvallend is dat de voertaal bij het maken van de programma's altijd Engels is. We still need to have a clang, clang, clang coming across that. Ni ddargasom ni ddim i'r byd, ac eglir yw, na allwn ddwy'n dim allan chwaith. Ar arglwydd a roddodd, ar arglwydd a gymerw a maith. Exactly, the birds have got to really take over the whole thing. Dat de producties in het Welsh zijn, is van de kant van de makers zeker geen taalpolitiek. I'm a filmmaker and I enjoy making films, and when I'm attracted to an idea, it's the idea, and the reason I make the film is because I want to make that idea, and that's much more important than any other criteria from a filmmaker's point of view. The second point is I think that I live in Wales and I feel very strongly that the future of the Welsh language, which is currently going through a strong renaissance period, the future of the Welsh language is enhanced by my investing my time and energy into making films in Welsh rather than films in English, which would only go into a large melting pot of the world's television and film industry, even though obviously at the top level, but nevertheless I think it's more satisfying doing something socially significant in Welsh rather than in English.
Toen S4C in 1982 begon, gaf ze opdracht een tekenfilmserie te maken. De eerste film over Super Ted werd een daverend succes. Nu werken er 50 man bij dit onafhankelijke bedrijf in Cardiff en worden de tekenfilms naar 40 landen verkocht. Yn ei goesa. Nes I fod yn syrthio'n fflat ar ei drwyn. Wedyn, na I licio'r hyn benniolyn dros fy ngwar mewn chwynkiad. Wel, y chwynkiad. Neu ddwy. Reit, ti'n gofyn amdani rwan? Wales geldt als het grote voorbeeld voor Friesland. Iedere dag Fries op de televisie. Dat is het ideaal. Je weet dat wij kiezen voor het redden net. Waarom hebben we dat gekozen? Omdat we kiezen voor Friese televisie en net voor provinciale televisie. Wat is het verschil? Het verschil is dat wij graag willen dat uw programma's in het hele land bezonden worden en net alleen in Friesland. Denk je dat het land zit te wachten op Friese televisie? Er zijn nog wat Friesen om utens, om het zo te zeggen. En daarvan weet ik dat ze beslist wel zitten te wachten op Friese televisie. En hoeveel geld zit je op dat ding? Is moeilijk te kwantificeren, maar het zal toch wel een paar miljoen kosten, denk ik. Ik weet wel dat wanneer wij provinciale televisie krijgen zo'n, dus kanaal 22 zat dat bekend, dat het dan een heel groot bedrag kost in de orde van grootte van 8, 9 miljoen. Ik zet er voor bij dat dat toch de Friese bevolking net te tillen is. Maar denk je dat televisie helpen kan een taal te behouden? Daar ben ik wist van. Friese televisie is een indringend medium. En wanneer het misken via de televisie dus kennismaken met de Friese taal, dan denk ik dat je steeds kennen dat daar meer waardering voor komen zal en dat misschien daar ook meer misken toch zich actief weer van het Friese betjening gaan. Dus ik zeg dat beslist als een taalbevrijderend middel. No. And I don't want anybody to think that we're here with a mission for the Welsh language. We're not. Like any broadcasting organisation, we're here with a mission for good broadcasters, with professional broadcasters. If we do that job, then we help the Welsh language. No, television can't save the Welsh language. The advantage of television is that, of course, it goes into the home without knocking on the door. You're in the back room without asking permission, so to speak, provided what you have is good enough and people want. There's always the off-on or the other channel switch. I compare television and the language to planting a shrub in the garden. If you or I plant a shrub in the garden, we can't decide whether it's going to live or not. But by giving it water, by giving it fertilizer, whatever you give plants, you can give it the chance to decide for itself if it wants to live or not. And that is exactly what is happening to the Welsh language now. Can you do something with that teapot for me? TV kan een taal helpen. Maar taal blijft een middel, is geen doel. Althans, in Wales niet. Friesland ziet dat anders. Wil met weinig geld meer bereiken voor de taal dan S4C nu doet. En dat heeft wel meer dan 100 miljoen gulden per jaar beschikbaar. Wat fi di brifo, ond mae'n ymestyn lot o'r beth wedes i wrthi, fyd. Mae ddillan cymryd go iawn tro yma. Pryn o gen i ddim wedi ddeud ddoi. Dim ond 2 ddiwrnod, si. Mae'n bod yn dod yn grac yn gwbl o ddwrnodau, ynddo fi? Wel, ti'n gwybod yn iawn sydd yn ydy. Does dim troi arni unwaith mae di roed i meddwl ar rhywbeth. Wel, mae fi di brifo, reit, ond... Ysga, ddillan cymryd go iawn tro yma. Pryn oedd i siarad efo fi ddoi. Dim ond 2 ddiwrnod, si. Mae'n bod yn dod yn grac yn gwbl o ddwrnodau, ynddo fi? Gwranda, ti'n gwybod yn iawn sydd yn ydy, mam. Does dim troi arni unwaith mae di roed i meddwl ar rhywbeth. A mae'n teimlo dy bod ti wedi insultio ni. Ja, dat eindigt dus met het Waleske baas, Boppe Baas, zo gaat ze zeggen. Want dat we hingen in die tijd, hè. Wij gaan met radio en televisie. Nee, Wales staat om Chantelitten. Ja, zeker. Ja. Het doet dit on the weather weer. Toen dacht ik, nou maar ik naar Wales. Ja. En ik koe eigenlijk een van die best uit Wales. Die week komen doet wij met de Prins Willem
de film voor de Prins Willem naar een festival in Ierland, en daar wie deze man ook. En die al zei, jij bent hartstikke welkom. Dus wij zijn daarheen gegaan. Prachtig land. De versteers geen woord van hoe die mensen met elkaar praten. Maar ze hadden daar wel varkens gekregen. Maar ze had ik driegen, zat hier in de Friese net, om een ding op te blazen als ze net haar zin kregen in Wales. Nou, misschien hier in de Friese dat ik wilde maar. Ja, dan weer er misschien jijder Friese televisie werd. Dit is 86, het is zo'n jaar later pas in Friesland komen en dat moest ik nog uit Oerl uit Wijk komen. Ja. Dus dat is wel heel... Maar hoe lang hast u zo'n reportage gedraaid? Want we hebben eerst deputaire Mulder, die zit in het forum, en deputaire Walsma, die neemt het dan over. Ja, dat weet ik niet meer. Nee, want die is cultuurdeputaire worden. Dus maar ik weet net dat Mulder doet nog daar als deputaire ziet. Misschien ook wel als de man die het er altijd vervochten had. Ja, en dat Walsma al deputaire wie. Dat zou kennen, ja. Maar het ken ik wel wat 4 uur qua lijn hadden. De reis naar Wales en die discussie. Ja. Dat weet ik niet meer. Nee, maar wij winnen er wel heel nieuwsgierig naar, want er staat op een gegeven moment in de studiobeelden zijn man in zijn rode trui. Ja. Dat weet ik. Ja, dat weet ik. Weer duidelijk te zien. Goed. Nou ja, en als er een Friese televisie is, dan mag ik wat bedenken om daar voor te doen. En doet het Hollandstalige grut dictator wie toen zijn wij onmiddellijk van, dan moet er een Fries dicté komen. Ja. Maar het is geen televisie. Nee. Nou ja, dan is er wel wat theater wat erbij past. Ja. Maar je liet dat in jongetjes zei, maar ik ben alleen maar mee niet praten. Mensen die wat zitten te scrollen. Ja, en Pieter Jager die het voorleest. En dan zullen we er eerst even een scène naar dat programma uit jongetje 96. Hij, de vorst van Holland en hertog van Saxen, zal de erfelijke machtsdrager wijzen van een nij-inriedig Friesland. Dus toch... Nee! Er is geen plak voor een onafhankelijk Friesland. Het mijne bestaan. Het is in mijn eigen schuld. Oh, mijn god. Spreek Fries. Noem je Fries. Maar denk niet dat je Fries bent. Ik verkoop Friesland. En zo red ik Friesland van de ondergang. Er wordt zocht naar patronen. In onderscheidene soorten van onregelmatigheden. Taal verkoopt goed, geeft status. Het is een van de redenen waarom hier in de Statenzaal van de provincie, die nu nog Friesland heet, maar straks Friesland zal heten, het groot dicté van de Friese taal wordt voorgelezen. Fries is tenslotte de tweede landstaal. Dit op het eerste gezicht neert Majenoor van Dwaan hierne. Dit op het eerste gezicht neert Majenoor van Dwaan hierne. De instituten die dit met elkaar organiseren, die hebben in haar pakket dat ze het Fries in zijn algemeenheid promoten. En het Fries groeien er ook bij. En op zo'n manier kun je dus je meten met oren. En dat is hopelijk ook een hele aardige happening voor de meesten en voor de BNI. Wat weet jij er het dicté van de Nederlandse taal of van de Friese taal? Van de Nederlandse taal, want wij doen het nog maar 6 jaar. We van 1 jaar ertussen, dus om het 2 jaar hebben wij dingen. Het is nog maar een kwarte traditie. Sint-Jochen. Een vrachtauto vleeg liek onder hem oer de kop. En alle gerre flessen en blikjes kinkelden oer de dik. Een vrachtauto vleeg. Liek onder hem.
over de kop. Net alle banden kennen Fries schreeuwen. Ik mag wel zeggen, de banden die het echt goed Fries schreeuwen kennen, dat binnen in de eerste nacht de uitzonderingen. Ben er een soort mensen die Fries schreeuwen kennen? Als je het vergelijkt met het Hollands, ben het zelf wel minder. Maar daar ben je wel onderzoeken naar die. En ik weet net de correcte percentages, maar een 20% schat ik het ongeveer op. Dit joert de lucht in Peking versteurt. En het is ook zo dat het nog net niet zo makkelijk is om Fries te schreeuwen. Want als je dat vergelijkt met het Hollands, dan is het Fries ik nog wel wat dreger. Daar moet je dus ik nog wel rekening mee houden. We hebben wat rieker lodensysteem. Dus werd het Nederlands I had, daar hebben wij de I, de lange I van wiet. En ik nog het twaalloed wiet. En dat dan in het Nederlands nat betekent. Nou, als ze bij het Nederlands gedicteerd, Hel is al hier beroemde mensen erbij. Ga je hem dat ook niet? Nee, dat hebben wij niet gedaan. Het zou wel aardig wezen, maar aan de andere kant is het zo dat een hele prominenten, ben ik bang, net eerst zo goed Fries schreeuwen kennen. Dus ik denk net dat die er direct aan wegen zullen. Meneer Lageveen, met 9,5 fout de beste, is geen beroemde Fries. Maar iedereen is hem dankbaar voor de bijdrage die hij, net als in Friesland wel beroemde theater- en mimegezelschappen, aan het bevorderen van de taal heeft geleverd. Wilhelmus. Boeken nadat. Oh, jek. Blooi. Oh, jek. Dank je. Boeken nadat. Dank je. En dan broeksto dus oudere opnamen die hier is van het theater en souvenir om het nog een beetje op te kwekken. Ja, om als je die taal, hè, dat stukje theater, hier echt duidelijk over de taal. Het het vreemde is dus dat Sint-Wurg liet je het live zien, dat we nou ik, en gewoon iemand die het zo'n dicté voorleest, zeg maar zeggen. Maar dat idee hier toen al net. Het is op hier door de wijze. Ja. Nou, heel vreemd. Mooi. Aardig verhaal. Fries dicté, Friese televisie, het is er al hier kwam. Dat blikte uit het programma van de Gewest. Het Gewest wat wij zelden in Gewest-Friesland.